Pas na een jongetje mei kwamen er door de hele wereld motorriddersbielen kwamen. Kleid als een echte gentleman en op klassieke motors wat er heel die samelen voor onderzoek naar prostaatkanker. Goed, een jongetje mooi. 2024 rieden we de Distinguished Gentleman aan Haiem van Uitholm. En wat hebben we er een mooi waar bij. En rieders, je ziet er weer fantastisch uit. En geweldig schitterende motoren. Prachtig mooi. Ik rijd voor de derde keer mee. Ja, we hebben een teampje om het hier te organiseren. En, we hebben een leuke deelname, ongeveer 25 deelnemers. Nou, het allerbelangrijkste als we voortgaan is, ja, we moeten ons gedragen als gentleman. Dat betekent dat we gewoon netjes rijden, we houden gewoon de verkeersregels. Het rijden prijzen, één voor degene die het meeste hield op helle had, één die het mooiste kleid is en voor de mooiste motor. Maar deze prijs is net de hoofdzaak. Het gaat uiteindelijk om het goede doel. En dat is hier in het noorden naar geslagen. Wij, maar 26 rieders, hebben wel even een 9.062 euro ophalen. We hebben zo'n mooie rit gehad, prachtige dorpen gezien, mooi, zwaaiende mensen overal. Het was geweldig. Ik hoop dat deze rit bijdraagt om dat grote verdriet en ellende voor te krijgen.